Zoopark Overloon opent volgende week een nieuw expeditiegebied dat volledig in het teken staat van tropisch Afrika. Er is de afgelopen tijd hard gewerkt om die Giveaway voor de zomer klaar te krijgen. In dit gebied komen in totaal 19 diersoorten, waaronder onder andere okapis, dwergnijlpaarden, maar ook verschillende apensoorten en diverse vogels. De 3 diersoorten in dit gebied die nog niet in een andere dierentuin te zien zijn. Dat zijn geelrugduikers, dat zijn antilopen en we hebben drils, primatensoorten en ook nog nachtdieren, kwaststaartstekelvarkens. En hoe zijn jullie op dit thema gekomen? Ja, we hebben al een gebied met savanne-Afrika en tropisch Afrika is vaak een beetje onderbelicht. Het gaat om de regio Congo, Cameroen. En we wilden graag dat gebied specifiek aandacht geven, omdat daar heel veel bijzondere diersoorten leven, maar ook heel weinig over de dieren bekend is. Dus we steunen ook 3 natuurbehoudprojecten in dit gebied die daadwerkelijk ook de dieren in het wild proberen te beschermen. We proberen in elk gebied een apart thema te behandelen. Zo hebben we een gebied met Zuid-Amerikaanse dieren waar we echt het hebben over houtkap. Hier gaan we het vooral hebben over bushmeat, dus het eten van wilde dieren en wat dat betekent voor de wilde populaties. Bezoekers die komen eigenlijk binnen in Bodi Village, een dorpje. En daar gaan ze eigenlijk met een interactieve presentatie een eerste indruk krijgen wat bushmeat precies betekent voor de dieren. En verderop in het gebied zijn nog een aantal dingen te vinden zoals een brommer en valstrikken die gebruikt worden door de stropers om de dieren daadwerkelijk te pakken om voor bushmeat te gebruiken. En zo proberen we bezoekers uit te leggen wat dat kan betekenen, maar ook wat de projecten die wij steunen doen om dat tegen te gaan. En het is het grootste project van het Zoopark tot nu toe? Klopt, ja, het project, we bestaan 25 jaar dit jaar, het grootste project wat we ooit gebouwd hebben. En het heeft een investering van ongeveer 2 miljoen gekost. Dus het is voor ons echt het grootste project wat we ooit hebben gedaan. We hebben al heel veel veranderd sinds het park 10 jaar geleden is overgenomen door Libema. En er zijn al heel veel verblijven vernieuwd. En dit was eigenlijk een laatste hoek met verblijven die echt dringend aan vervangen toe waren. Dus ik denk ook wel dat dit project ons in één keer wel echt op de kaart zet met bijzondere diersoorten. Maar ook met een stuk meer kwaliteit en beleving voor de bezoekers en ook welzijn voor de dieren. Als onderdeel van ons welzijnsbeleid eigenlijk hebben we gezegd dat het voor de dieren wel heel belangrijk is dat ze altijd kunnen kiezen of ze binnen of buiten willen zijn. Dus in dit gebied zijn de verblijven ook zo ontwikkeld dat de dieren altijd kunnen kiezen of ze naar binnen of naar buiten willen. Maar daarbij zijn ze dus ook nog steeds voor de bezoekers te zien als ze ervoor kiezen om binnen te gaan liggen. Dus het is een win-win voor zowel dier als de bezoeker. Waar komen de dieren allemaal vandaan? Nou, binnen dierentuinen werken we eigenlijk samen met alle Europese dierentuinen. Dus de dieren die zijn ook allemaal uit andere dierentuinen gekomen. Zo hebben we onder andere een dwergnijlpaard uit Zweden gekregen. De okapis komen uit Beekse Bergen en Antwerpen. De geelrugduiker uit Duitsland. Dus dan zie je eigenlijk dat uit alle landen in Europa verschillende dieren hier naartoe zijn gekomen. En volgende week gaat er nog een vrachtwagen rijden met een heleboel dieren vanuit Polen en Tsjechië. En dan zijn de meeste dieren daarna hier aanwezig. En wat is dan de grootste highlight voor de bezoekers? Nou, ik denk dat okapis, dat zijn de grootste bewoners van het gebied. Dat is echt een unieke diersoort, een heel bijzonder dier die je maar in 2 andere dierentuinen in Nederland ziet en die ook bedreigd zijn in het wild. Dus dat is een heel bijzonder dier wat mensen denk ik graag willen zien. Maar ook onze dwergnijlpaardjes die mensen in het verleden hier al in een oude verblijf hebben kunnen zien, die ga je nu op een hele andere manier beleven in een veel groenere en openere setting dan voorheen. Dus ik denk dat dat ook heel leuk is voor de bezoeker. Maar ik hoop dat ze een hele bijzondere ervaring hebben en dat ze ook nog wat leren over al deze prachtige dieren.